Voor de 9e keer is van de middag in Stiens de triathlon houden. Frederik Wijma tot verslag van de Olympische Farm. Het verschil tussen een Olympische triathlon en een quadriathlon is het onderdeel zwemmen. Geen kilometer, maar 1500 meter. En dus konden de deelnemers in Stiens haar uitlebje onder trouwens hele mooie omstandigheden. En de eerste zwemmers die komen al binnen de 20 minuten uit het water. Dat is een redelijk goed tempo. Maar het parcours is vanzelfs pittig. Want na het zwemmen wacht het 40 kilometer fietsen. En daarin al een onderskiert. Want het is onkop Jeroen Tibi uit Callensoog. Die het alleenig onkop gaat in het onderdeel fietsen. Zijn voorsprong groeit en hij komt ook het als eerste aan bij het onderdeel rennen. Meer dan 10 kilometer het rennen te verdelen over 4 ronden. En de voorsprong op de nummer 2 is dan al groeit naar meer dan 2 minuten. Trudy Veenstra uit Srusterveen zit in die top. En het is Jeroen Tibi van Callensoog die zijn voorsprong behoudt. Hij wint en had een poerbeste tarriering op Takkenwikke. Volgende week dan is de Friesman. Daar wil ik aan meedoen. Daar ga ik aan meedoen. En dan is het goed om de motor even goed schoon te branden vlak voor een hele triathlon. De eerste prijs bij de vrouwen gaat naar Haren, naar Sanne Tebbens-Buisman.